Pas op maar links, links naar binnen. Ik probeer te flanken. Die zit daar links achter dat muurtje. Oké. Pas op hè. Oh shit. Thanks. Yo, ah. En mijn kletsen. Hey, boven zit ene. Oh, sorry, shit, dat was te dichtbij. Sorry joh. Ah, help me. Yes, yes, help me. Yes. Links van u! Die gaat die flanken! Yes, we hebben hem! Nice shot, nice shot! Van boven. Woe! Recht op zijn kop, heb je dat gehoord? Tak!
Ja, ik heb geen pistool. Ja, pistool, hè. Oh, je bol. Hup! Hey! Fuck. Ik weet niet. Twee man weg, links, push maar, die zitten rechts, Ah, yes. Kom ook. Links, tent. Je hebt nu echt twee doorgaan. Tent, in de tent. Nu wel. Een heel klein. Ja, oh, dat niet. Aan u. Oké. Links. Ik kan granaat pakken, kan het. Hol, hè. Ja? Oh, wat zie je dat? Wacht, hè. Oh. Ik kan nog een rustje doen. Waar? Oké. Twee keer, man. Sorry. Shit. Fuck. Hey, links. Hij schiet er graag onder mijn oksel, hè. Kijk, hier. Ah. De weak spots. Ah, wat zeg je? Net zo die weak spots in de armen. Oh. Dat is niet slecht voor een GBB. Wat dan? Dat is niet slecht voor een GBB. Yo! Wat was dat, ja?